kijken met z'n allen en we zien Sishoem. Ja, uit Limburg hè? Ja, uit Maastricht. Nou zien jullie er schitterend uit. Is het typisch Limburgs klededracht of wat is het Spaans? Nou, dat is eigenlijk Mexicaans is dit hier. Ja, dat hoort bij onze act en alles. Ja. Mexicaans, dat is in deze tijd toch wel een beetje gewacht. Ja, we zijn erg een beetje de mondkapjes vergeten, maar we wagen het erop. Dus sterkte allemaal. Als jullie een beetje grieperig zijn, wij nog niet in ieder geval. Sishoem in Limburg een begrip, maar buiten Limburg moet dat nog wel een beetje groeien. Ja, klopt. Maar het is zo ver hoor. Vanuit het verre zuiden en Maastricht altijd maar naar het noorden gaan. Dat is ook een hele afstand, maar we komen eraan hoor. Wat is nou het leukste optreden wat jullie de afgelopen tijd hebben gedaan? Nou, dat gaat nog komen. Dat is het optreden wat we nu gaan doen. Nou, en de 11e van de 11e natuurlijk. Hè. In Maastricht het grote feest van Limburg. Hè. De opening van het vastelavondseizoen in Maastricht op het Vrijthof. Dat is waanzinnig. Sinds kort zijn we een nieuwe formatie. Dus we hebben wel clips van de oude formatie. Maar we zijn bezig met een nieuwe cd. Die komt 16 augustus uit. En daar komt er gegarandeerd een hele leuke clip bij. Nou, ik ben degene wat er nu is bijgekomen vanaf februari. En dus voor mij is het natuurlijk ook allemaal nieuw, maar ik moet zeggen van ja, het gaat goed. Ja. Vanaf februari, dus dat betekent dat je net carnaval nog hebt mee mogen maken? Nou nee, eigenlijk na de carnaval. Ja. En hoe bevalt het? Het is heel erg leuk om te doen. Ik doe het met heel veel plezier en dat is het belangrijkste. Dus ja. Wat is er zo goed aan hem? De spontaniteit. Gewoon, hij flapt eruit wat erin zit. Dus laat gaan. Kijk maar. Voor alle meisjes en alle dames. Hè? En voor mijzelf natuurlijk. Wat zeg ik zie je meteen een beetje blozen. Ja, ik ben eigenlijk heel erg verliefd op. Maar dit is mijn man, maar ja. Oh, dat wist ik helemaal niet. Oh, ja, sorry. Ja, sorry, moeten we dat hier bij TV Oranje toch even bekendmaken. Maar we gaan toch maar met ons tweeën verder, sorry Marley. Ja. Bij deze de primeur. Sishoem vanaf nu een nieuwe samenstelling. Ja, met tweeën hè. Dag Jos. Hoi. Dag Jos.